Beste mensen, in de laatste video hebben wij over de Christologie van het evangelie van Marcus gesproken. We hebben het eerste vers van het evangelie bestudeerd, namelijk het begin van de blijde boodschap van Jezus Christus, de Zoon van God. Dit was een samenvatting van Marcus over wat Jezus betekent. Vandaag zullen we het begin zien van Jezus' missie in Galilea. Ik vraag u, indien mogelijk, deze video te volgen met een Bijbel in hand. Dan zult u beter begrijpen wat ik u hier vertel. Het begin van Jezus' missie wordt gekenmerkt door 4 gebeurtenissen, namelijk de prediking van Johannes de Doper, het doopsel van Jezus, de beproeving van Jezus en de verkondiging van de komst van het Rijk Gods. We beginnen met de prediking van Johannes de Doper. Het eerste idee dat we moeten onthouden is dat voor Marcus Johannes de Doper de vervulling is van de profetie van Jesaja. We lezen in het tweede vers van het eerste hoofdstuk, zoals er geschreven staat bij de profeet Jesaja: zie, ik zend mijn bode voor u uit, die u de weg zal banen. Een stem van iemand die roept in de woestijn: bereid de weg van de Heer, maakt zijn paden recht. Dit is een citaat uit Jesaja, hoofdstuk 40. Laten we eerst proberen deze tekst te begrijpen. Het is ontleend aan het tweede deel van het boek van Jesaja, dat we tweede Jesaja noemen. Het is waarschijnlijk dat het werd geschreven tijdens het lijden van het volk Israël. Het volk leefde in ballingschap in Babylon tussen 587 en 537 voor Christus. Door zijn woorden wil de anoniem profeet, hij is anoniem omdat wij zijn naam niet kennen, hoop geven aan mensen die lijden onder koning Nebukadnezar. De profeet maakte een oproep op een mogelijke bevrijding van het Israëlitische volk door tussenkomst van een Messias verlosser. Volgens de profeet zou deze Messias het vernietigde koninkrijk van David voor de Israëlieten willen herstellen. Door deze tekst uit het boek van Jesaja herinnert Marcus ons, de lezer van het evangelie, aan de periode van de Messiaanse verwachting van het volk van Israël. Vervolgens presenteert Marcus het personage van Johannes de Doper, die in de woestijn verscheen en een doop verkondigt. Misschien stelt ieder van ons de vraag waarom alle 4 de evangelisten het verhaal van Johannes de Doper vertellen voor het begin van de prediking van Jezus. Om dit te begrijpen, moeten we naar de geschiedenis terugkijken in het boek van de profeet Maleaki. Het boek Maleaki is het laatste boek van het Oude Testament. De laatste versen van het boek, hoofdstuk 3, vers 22, vertellen ons: zie, ik ga u de profeet Elia zenden, voordat de dag van Yahweh komt, de grote vreeswekkende dag. Volgens de profeet Elia, die naar de hemel was gebracht, daarover lezen we in 2 Koningen, zal hij terugkeren voordat de Messias arriveert. Jezus zelf legde zijn leerlingen eens uit dat Elia de persoon van Johannes de Doper kwam. Jezus zegt in Matthäus hoofdstuk 11, want al de profeten en de wet tot aan Johannes hebben het reeds voorspeld. Deze is de Elia die zou komen. Dat betekent Johannes de Doper lijkt op Elia die zou komen. Dit is de reden waarom alle evangelisten het openbare leven van Jezus beginnen met Johannes de Doper, degene die de komst van Jezus Messias voorbereidt. Het tweede verhaal dat we zullen bespreken is het doopsel van Jezus.
We lezen het Marcus evangelie hoofdstuk 1 vers 9. Marcus vertelt ons duidelijk, in die tijd vertrok Jezus vanuit Nazareth in Galilea en liet zich in de Jordaan door Johannes dopen. En op hetzelfde ogenblik dat hij uit het water opsteeg, zag hij de hemel openscheuren en de geest als een duif op zich neerdalen. En er kwam een stem uit de hemel, hij zei, mijn zoon, mijn veelgeliefde, in u heb ik welbehagen. Marcus vertelt het doopsel van Jezus in een paar versen. Hij vertelt ons alleen het essentiële. Kijken we naar de betekenis van het doopsel van Jezus. Wij zullen hier 2 belangrijke elementen onthouden. Het doopsel van Jezus in het water van de Jordaan en de stem van de hemel die de komst van de Heilige Geest begeleidt. Het doopsel van Jezus, de onderdompeling in het water van de Jordaan, is een openbare daad die Jezus doet in de ogen en in de volle zicht van zijn landgenoten. Moest de Zoon van God, een man zonder zonde, gedoopt worden, terwijl de doop in de Joodse traditie een teken van zuivering is. Had Jezus door dit gebaar niet willen behoren tot de zondaars, mensen die verzwakt waren door zijn zonden? Volgens Marcus is de doop de eerste openbare daad van Jezus om zijn solidariteit met alle mensen te tonen. Laten we kijken naar de betekenis van de hemelse stem en de neerdaling van de Heilige Geest. De neerdaling van de Heilige Geest op Jezus en de stem uit de hemel, hij zei, mijn zoon, mijn veelgeliefde, in u heb ik welbehagen, is een aankondiging van de uitverkorene, een koninklijke verkiezing. Deze stem is een bevestiging van God, dat Jezus zijn zoon is. In het Oude Testament zien we dat God zijn geest op de uitverkoren zendt. We hebben het voorbeeld van David, Jozua, Othniel de rechter, Saul de koning, de profeet Jesaja, de profeet Jeremia en nog anderen. De komst van de Heilige Geest op Jezus is een teken van de uitverkorene, de zalving of de toewijding door God. Met andere woorden, wij kunnen zeggen dat de komst van de Heilige Geest en de stem van de hemel de koninklijke zalving van Jezus vertegenwoordigt. Wij kennen de hele waarde van deze gebeurtenis alleen na de verrijzenis van Jezus. Het derde verhaal dat ons aandacht trekt is de beproeving van Jezus in de woestijn. Marcus vertelde het ons in 2 versen. Voordat hij zijn prediking begon, bracht hij dagen in gebed door op een rustige plek. Marcus vertelt ons, terstond dreef de geest hem naar de woestijn. 40 dagen bracht hij in de woestijn door, terwijl hij door de Satan op de proef werd gesteld. Hij verbleef bij de wilde dieren en de engelen bewezen hem handdiensten. De 40 dagen kunnen ons herinneren aan 40 jaar van de tocht en beproeving van het volk van Israël in de woestijn. Wat indrukwekkend is dat het volk Israël strandde in de handen van de verleider in de woestijn, maar dat Jezus als overwinnaar tevoorschijn kwam. Was Jezus' beproeving beperkt tot de 40 dagen aan het begin van zijn leven? Ik geloof het niet. Als het getal 40 een heel leven voor het volk Israël zou vertegenwoordigen, zou hetzelfde getal dan niet ook het hele leven van Jezus vertegenwoordigen? Ik denk echt dat Jezus zijn hele leven door Satan werd verzocht. Maar hij kwam altijd als overwinnaar te verschijnen. Is dat niet een les voor ons vandaag? Het laatste verslag dat wij gaan zien is
het begin van Jezus prediking te Capernaum in het gebied van Galilea. Nadat Johannes was gevangen genomen, ging Jezus naar Galilea en verkondigde er Gods blijde boodschap. Hij zei, de tijd is vervuld om het rijk Gods is nabij. Bekeert u en gelooft in de blijde boodschap. Dit zijn de eerste woorden van Jezus. Jezus begint zijn openbaar leven met een aankondiging van de voltooiing van de tijd. Wat betekent vervulling van de tijd? Johannes is al gearresteerd. Hij zit in de gevangenis. De gevangenschap van Johannes en zijn dood markeren het einde van een periode van voorbereiding. We hebben al gezegd dat Johannes de Doper werd voorgesteld als degene die zich had voorbereid op de komst van de Messias. Johannes de Doper is iemand die met één voet in het Oude Testament staat en de andere in het Nieuwe Testament. De tijd van belofte, de tijd van voorbereiding is voorbij. Nu begint een nieuwe tijd, de tijd van de Messias, de tijd van de vervulling. Het begint met de doop en de komst van de Heilige Geest op Jezus. Jezus kondigt de regering van God aan, de tijd van Gods actie, de tijd waarin God geïncarneerd wordt te midden van de mensen. En daarom zei Jezus, de tijd is vervuld. Aan het begin van de video vertelde ik u over de profetie van de profeet Jesaja, die de komst van een redder aankondigt. Door zijn verkondiging bedoelt Jezus dat de verwachte Messias hier is. Hij is de Messias. Daarom vraagt hij om een antwoord van zijn toehoorders. Hij vraagt hen zich te bekeren en in hem te geloven. Bekering en geloven zijn tekenen van acceptatie van zijn blijde boodschap. Dat betekent een verandering van richting, een verandering van perspectief. Het is kijken naar de wereld door de ogen van God. Het verschilt van de praktijken van het Oude Testament. Jezus brengt iets radicaals en nieuws. Kortom, Mark stelt ons voor aan Jezus als de vervulling van de Oud-testamentische profetie. Zijn toewijding door de Heilige Geest en zijn overwinning op Satan bereiden hem voor op zijn missie. Het is om te midden van de mensen te zijn, om hen te laten zien dat God in hun midden is. Wij worden uitgenodigd om op deze oproep te reageren met ons geloof en een verandering van perspectief. Bedankt voor jullie aandacht.